ex-bepper, thans parlementariër Celsius Waterberg van de Sociaal-Democratische Unie, de SDU, die heeft zich zaterdag 21 maart 2020 met een kleine groepje ingeschreven bij het Centraal Hoofdstembureau voor registratie aan de verkiezingen van 25 mei 2020. Wat wil de SDU gaan betekenen voor Suriname? Staat er een samenwerking met de BEP en de NDP? Dat en andere vragen stelde de pers aan Celsius Waterberg, voorzitter van de SDU, die op zaterdag 21 maart 2020 geregistreerd heeft bij het Centraal Hoofdstembureau. U hoort Waterberg. Meneer Waterberg en meneer, mag ik zeggen meneer Wongso, oké. Ja. Namens CS bied ik u aan een document waaruit blijkt dat u daadwerkelijk de benodigde wettelijke stukken heeft ingeleverd. Ik weet niet aan wie van u beiden ik het kan overhandigen. Alsjeblieft. Wij nemen dan daarover we gaan in vergadering bijeenkomen en daarover gaan we praten en dan nemen we een beslissing erover. En daar wordt u keurig van op de hoogte gesteld. Uiterlijk vrijdag aanstaande. Oké. SDU heeft zich in alle stilte aangemeld, heer Waterberg. Wel, natuurlijk, gezien de situatie moesten we op zo'n manier onze registratie doen. Op een zeer rustige manier. Omdat natuurlijk de bussen rijden niet, boten varen niet. We konden mensen niet echt mobiliseren of rijden om thuis af te halen. Dus we hebben het gedaan met mensen die zelf naar hier konden komen met hun transport. En we hebben ook geprobeerd het onder de 20 mensen te houden. Dus dat is het. Meneer Waterberg, we kennen u van de BEP. En u bent de voorzitter van SDU. Waarom zou men moeten stemmen op de SDU? Behoorlijk veel zaken, omdat natuurlijk bij de BEP had ik eer dat ik zeg maar in de regering mocht werken. Een aantal zaken heb ik als minister toen verwezenlijkt. En ik denk dat mensen zich nog kunnen heugen. Het gevecht tegen de malaria, de 11 ziekenhuizen in Suriname gerenoveerd, polyklinieken overal. We hadden gevochten voor een algemeen ziektekostenverzekering, etcetera, etcetera. En natuurlijk wat we zien is dat een aantal van die zaken, werken waarmee we waren begonnen, niet verder zijn uitgevoerd. En als we ook kijken nu, de huidige economische situatie, met de neergang van onze economie, prijzen in de winkels, de dollarkoers, allerlei zaken, denk ik dat ons werk nog niet gedaan is als politicus. Vandaar dat ik toen het blijkt dat ik niet verder kon met de BEP, dat ik zeg nee. En mensen hebben nog geloof in mij, laat me iets nieuws beginnen, laat mensen op deze partij stemmen en zeker zijn dat het werk waarmee we waren begonnen, dat die verder en natuurlijk beter uitgevoerd zal worden. En waarom zou men moeten stemmen op de SDU? Ja, dat zeg ik om een aantal zaken te verwezenlijken. Natuurlijk ordenen van onze gezondheidszorg, dat is een van de basis sociaal-economische grond om verder te komen, dat mensen zich verder kunnen ontwikkelen. Basisontwikkeling, onderwijs moet anders aangepakt worden, waardoor het beter tot uiting komt, dat de kinderen kunnen bereiken waarvoor ze eigenlijk hun talenten kunnen ontwikkelen, om daar te komen waar ze willen en wensen. Dus onderwijs moet anders. Verder moeten we onze economie anders ordenen. Zeg maar de zegeningen welke God aan dit land heeft gegeven van rijk zijn in grondstoffen, moeten we goed natuurlijk produceren, op een milieuvriendelijk manier produceren en vooral de opbrengsten moet ten goede zijn voor de hele natie. Verder zien we problemen als huisvesting, we zien problemen als criminaliteit welke verder aangepakt moet worden. We zien het probleem van infrastructuur die verder aangepakt wordt. Eenmaal 24 uur groene energie voor het hele land. Er zijn zoveel dingen. We hebben daarom een verkiezingsprogramma welke we aan de samenleving zullen presenteren bij delen.
gaan we dat doen. Dus spoedig zal de samenleving daarover wat meer horen. En hoeveel districten doet de SDU mee? Natuurlijk zouden we graag in alle 10 districten willen meedoen. De tijd was een beetje te kort voor ons om de structuren op te zetten in alle districten. Maar we hopen nog steeds dat we toch wel in een groot aantal districten in Suriname kunnen meedoen. En de kandidaten, dat is al rond. We zijn daarmee ook bezig. En natuurlijk tot 9 april hebben we de tijd om onze lijsten helemaal ingevuld te hebben. En het opbrengen van jullie waarborgsom. Dat is al gedaan. We hebben al overgemaakt naar de Centrale Bank van Suriname. En dat is al, denk ik, in orde. We konden natuurlijk niet zoals de CHN's mensen een stortingsbewijs geven omdat het overgemaakt is, giraal. En giraal, dan kan de bank geen stortingsbewijs geven. Maar in ieder geval, het is op hun rekening. Dus dat kunnen ze nagaan. De eventuele zetelwinst, heer Waterberg, staat de SDU open voor samenwerking met de BEP, met de NDP, pardon. Ik denk niet dat het Waterberg is welke dat besluit neemt. Dat besluit neemt de partij. En natuurlijk willen we zoveel mogelijk zetels hebben om niet afhankelijk te zijn van andere partijen. Dus wat dat betreft, wij gaan ervoor om te winnen en te zorgen dat er een SDU-regering komt. Anderen moeten zich bij ons aansluiten, niet wij bij anderen. In deze periode van COVID, hoe zal de SDU campagne voeren? Ik denk dat nu we aangewezen zijn veel op de media. Dus we gaan zeker een beroep op u doen als media, als mediahuizen, om ook programma van ons uit te zenden. Natuurlijk tegen de normale prijzen. Ik hoop niet dat jullie ook een koers hebben gehad als de winkels van 100% tariefverhogingen en zo. Maar in ieder geval, we gaan veel gebruik moeten maken van de media. Wat about dan die startingsbewijs? Hoe gaan jullie dan bewijzen dat jullie hebben overgemaakt? Wel, er is een overmaking en er is afgetrokken van een rekening en dat hebben we als bewijs aangegeven. Dat er overgemaakt is en afgetrokken is om op een rekening te komen bij de Centrale Bank met nummer van de rekening en alles. Dat bewijs hebben wij wel gegeven. Als SDU-voorzitter, heer Waterberg, maar ook als arts, de maatregelen welke worden getroffen door de overheid in het kader van COVID-19. Wat zegt u daarop? Wat vindt u zelf daarvan? We gaan de goede weg op? Natuurlijk, wij hopen als arts en als voorzitter van SDU dat COVID-19 ver afblijft van onze samenleving. We hebben al een paar gevallen. We hopen dat het bij 5 gevallen blijft. De maatregelen zijn natuurlijk nooit helemaal 100% rond, waardoor je niks binnenkrijgt, want anders moeten we ons afsluiten van de wereld en dat is onmogelijk. Ik denk dat we in Suriname moeten blijven leven en dat betekent dat we contacten moeten hebben met andere landen, omdat we niet alles hier in huis hebben. En hoe lang ga je het doen? 100 jaar? Want dit virus is gekomen om 100 jaar te blijven met ons. Het is niet een virus dat is gekomen om vandaag te zijn en morgen weer weg te zijn. Het is al in de wereld. Dat betekent dat het anytime kan komen. Wij moeten natuurlijk zorgen als samenleving dat we de nodige hygiëne vanaf nu voor de rest van ons leven zullen we zo moeten leven. Voor de rest, er is geen andere uitkomst, er is geen andere mogelijkheid. Je moet misschien geen handjes meer geven, je moet zoveel mogelijk handen wassen. Maar natuurlijk wordt het een beetje problematisch als je een vriend of vriendin hebt en die mag je niet aanraken. Dus maar in ieder geval, dat zijn natuurlijk een beetje lol te zijn, maar in ieder geval, wij moeten de nodige hygiëne voor de rest van ons leven toepassen.